En ja, we zijn al onze kleren hier aan het verkopen. Ik heb nog heel veel, dus wees welkom. En Eva heeft ook nog veel. En de andere meisjes van achter ook nog, denk ik. Dus kom maar af. Ik ken jou van TikTok. Ja, ik ken je ook van TikTok. Kijk, hallo. Blij om eens te zien. Ja, inderdaad. Kijk, cool. Ik kan speciaal voor jou. Oh, dat is super lief. Ja. Dat is echt kei fijn. Ja. Je bent niet zo groot omdat je er... Nee, lijk ik groter op TikTok? Ja, je lijkt veel groter, maar ik lijk ook altijd groot op TikTok. Ah ja, inderdaad. We gaan eens een foto maken. Ja.